De dag begonnen vandaag? Nou, de dag is vandaag begonnen om 7:30 met het openen van het stembureau. Maar eigenlijk is dit proces al een aantal weken bezig. Mensen konden zich tot 1 februari registreren om te gaan stemmen voor de Nederlandse Tweede Kamerverkiezing. Iedereen die daarvoor in aanmerking kwam, die kon dat doen. Daarvoor hebben we in kranten en op Facebook mensen opgeroepen. Die mensen hebben een besluit gekregen, die hebben een stembiljet of stembescheiden gekregen. Die konden ze of hier ophalen of die zijn naar hun thuis gestuurd. En vanaf dat moment konden mensen al hun stem uitbrengen per post. Op Aruba is, zoals we allemaal weten, niet zo groot. Dus veel mensen die hebben niet gebruik gemaakt van de post, maar hebben vervolgens hier zelf langsgebracht. En wij zijn gisterochtend begonnen met het openmaken van de stembiljetten. Dat betekent dat wij controleren of de handtekening die op het briefstembewijs staat ook overeenkomt met de handtekening op het registratieformulier. Als dat zo is, dan keuren wij het briefstembewijs goed en gaat het stembiljet in de witte box, of in de box die daar staat. En die maken wij vanmiddag vanaf 3 uur open om daadwerkelijke stemmen te tellen.